Tour rende, feliz dia domingo, a hora que nós também aqui mais bem. Feliz dia domingo para tour rende, que seguir nós around o mundo via de plataforma de entrevista com a nós temos papo 3 semanas, lá nos bisa 3 semanas, ou que vira 2 semanas para dia, quase 19 dias, prometo eleição na Corsol e 17 dias, prometo eleição na Holanda. Nós temos para eleição de Tweede Kamer, que lá nos bisa, é Parlamento de Holanda, Jaap Jonkers, CDA, nummer 27, Antona Corsol Botin, Kwame Marcelina, Partido Nacional de Pueblo, candidato número 4, dia 19 de março. Nós temos para de maneira você sempre está, nós também fazer um samenvatting. Nós temos tiki rust para nós dois por papi de tudo que nós fazemos tempo aqui, que nós também analisar de papi tudo o qual capaz que bem sentir livre, share, comment, seguir compartilhar o vídeo aqui para gente por compreender quanto trabalho nós temos assim. For de luna de dezembro, teka hora aqui e prometo sobre a for de momento como estava no Holanda de augustus, nós conhece outro e nós seguir arriba o processo aqui e assim é que nós trabalhamos. Então, nós também conversamos tiki e turbo comentário no base. E se você bem tem vídeo com nós, também lá que nós saco, nós lo mandamos aqui para você. Dus, ja, ik heb een beetje een inleiding gegeven van wat we vandaag zullen gaan spreken in het papiermens. En slowly but surely ga je ook meeste papiaments leren. Want that's what we're gonna do. Wat zijn de woorden dat je al een beetje kent, ja? Nou, volgens mij moet ik nu zeggen Bontardi, Gwendel. Goed zo, ja. Ja, hoe gaat het? Hoe voelt het? We zijn bijna nog iets van 2 weekjes voor de verkiezingen. De tijd gaat heel snel. En Papiakou heeft nu zijn leven. Dus ja, vertel ons. Ja, nou ja, Gwendel, ik ben ook heel benieuwd hoe het met jou gaat. Komen we zo meteen op. Voor de mensen die kijken, wat fijn dat jullie er weer zijn. En ja, we hebben vandaag ook best een bijzonder uitzending toch wel. Waarbij we jullie hulp ook goed kunnen gebruiken. Dus daar komen we zo meteen op. Dat is echt iets dat komt over een paar minuten. Maar eerst gewoon even kort een uitleg hoe het nu gaat hier in Nederland. We hebben nu nog een kleine 2 weken, ruim 2 weken voordat de verkiezingen zijn. Het begint natuurlijk al op de 15e hier en poststemmen kan voor sommige groepen al wel wat eerder. Betekent ook dat we nu toch wel de laatste fase in aan het gaan zijn van de campagne. Waarin we mensen ook vragen om hun stem. Dat is een heel bijzondere fase, want normaliter zouden we nu op pleintjes staan en flyeren door de straten en op markten als groep onszelf ook presenteren natuurlijk. En Gwendel, ik was al lang in Curaçao geweest bij jou op bezoek als het niet voor corona was. Nee. Maar dat is helaas niet zo. Dus het is dit keer echt anders dan anders. En ik hoop ook dat de mensen ons desondanks weten te vinden. PNP nummer 4 en CDA nummer 27 bouwen nog steeds aan die brug die we uiteindelijk willen hebben tussen het Caribisch deel van het Koninkrijk en het Europese deel van het Koninkrijk. En dat is volgens mij iets waar we met z'n allen ook na de verkiezingen hard aan moeten blijven werken. Zeker weten, zeker weten. Ik ben ook benieuwd, Gwendel, hoe gaat het bij jou? En hoe druk is het nu eigenlijk? Wat doe je op een dag? Vandaag ben ik ben bijna elke dag om 4 uur wakker. Dus 4 AM. Want we zitten nog steeds hier in de avondklok. Maar nu sinds vrijdag is het om 12 uur gegaan. Dus 12 uur 's avonds is het gegaan. En nu om 4 uur 30 kan je weer op straat gaan, laat maar zo zeggen. Dus het proces qua corona gaat heel goed. We zijn ook nu begonnen met het vaccinatieseizoen, laat maar zo zeggen. Dat is ook een hele interessante thema. Want ik weet niet of je het gaat nemen of niet, maar ik ga het zeker weten nemen in ons proces. Die komt ook later. Want nu gaat het eerst voor de zorgverzekeraars, et cetera. Dus mensen die in het zorgsysteem zitten, leraren, de ouderen, zij gaan eerst om het bouwen van het immuunsysteem van iedereen ook
beter te laten gaan. Of course, we have a lot of conspiracy theories. Maar het is belangrijk dat men weet, als we door moeten gaan in deze wereld, is het belangrijk dat wij deze virus kunnen vechten. En het gaat niet alleen maar over de conspiracy theories. Het gaat wel om de health van een hele wereld. En dat wij gewoon gezond door kunnen leven. En uiteindelijk het beste van kunnen maken voor onze toekomst. Maar, zoals je hebt gevraagd. De campagne zit in een hele full force. Dus ik zat net in een podcast voor de studenten van de ICUC. We hebben gesproken over economie, werkgelegenheid. Hoe wij het zien als Partido Nacional del Pueblo. Het is een heel belangrijke standpunt bijvoorbeeld voor mijn idealen. En ook die van jou bijvoorbeeld. Vooral als we de armoede willen bestrijden. In het sens van de armoede kent nu ook nieuwe dilemma's. Als we het nu zo kunnen zien. Want door corona is ook verschillende economische pilaren gechoqueerd. En dat is onze proces. Hoe wij nu door zullen gaan. Hoe wij nu dit zullen doorpakken. En zoals ik het zeg in mijn slogan. Hoe zullen we dit gaan handelen? We moeten handelen. Dus het is een hele interessante proces. We doen ons best. En alles wat ik heel prachtig ook vind van onze samenwerking. Ja, we kennen al sinds augustus elkaar. Hoe we dit proces hebben opgebouwd. Een team hebben gevormd van mensen die vooral in de nieuwe generatie politici binnen het Koninkrijk geloven. Maar ook dat wij hetzelfde ideologie koesteren. Het christendemocratische ideologie. Want CDA en PNP hebben een mooie historische band opgebouwd. In verschillende periodes. En nu, in de nieuwe generatie, probeert dus samen met Jaap en Gwendel, proberen we dat weer te koesteren. Mensen die de Dolfijn FM en Paradise FM luisteren, kunnen onze audio's, onze promo's luisteren. Want we willen die brug en participatie koesteren. Het was ook een hele heftige week in die zin. Voor het Koninkrijk ook. Want wij hebben een aanwijzing gekregen. Omdat de Curaçaose parlement zit in een deadlock al bijna meer dan een maand. 2 maanden, laten we zo zeggen. Omdat men een parlementslid niet hun geloofsbrieven willen gaan approven, laten we zo zeggen. Maar het proces is gekomen dat de gouverneur erin is gevallen. En in die proces heeft zij gevraagd dat de Rijksministerraad een algemene maatregel van Rijksbestuur stuurt. En we hebben een aanwijzing gekregen zodanig dat de gouverneur die parlementslid kan honoreren om haar werk te gaan doen. Maar het is zo'n moeilijke proces om de mensen in Nederland dit kan begrijpen. Dat het gewoon een gat binnen het staatsrecht zit. En omdat het ook nu verkiezingen zijn, gebruikt de politici een moeilijke standpunt. Want het is niet de eerste keer bijvoorbeeld dat je bijvoorbeeld een statenlid hebt die niet meer in de Staten zit of die is doodgegaan of die zegt zijn zetel op en laat die zetel voor de partij, omdat die ook, dat is een fatsoen, laten we zeggen. Want in Nederland bijvoorbeeld kennen we ook mensen die met hun zetel gaan, hier op Curaçao, of course. Een kleinere gemeenschap die ook, dat een hele grote factor zorgt binnen het democratische stelsel. Maar nu zit het dat men gewoon de geloofsbrieven niet wil approberen. En het heeft een hele moeilijke situatie gezorgd deze week.
Maar op die politieke vlakte zitten we alweer qua de verkiezingen in een nieuwe versnelling. En het blijft maar doorgaan. Je gaat aan meedebatten. Ik moet altijd nog, bijna elke dag loop ik de barrios in. Barrios zijn de buurten hier. Dus canvassing. En je spreekt meer mensen. Het gaat alleen maar door dat je nu extra, dus bijvoorbeeld, ik heb nu nieuwe t-shirts gekregen. En dat je mensen, ja, heel erg leuk. Dus het is, deze zijn wel. Ja, wat leuk. Kijk, nummer 4. Quendel en de Quendel Marcelina PNP. Dus, en dat helpt ook altijd bij je campagne voeren, vooral voor mensen die je willen steunen. Dus, en Jaap, jij hebt ook een hele mooie ding die wij zullen gaan presenteren. Behalve dat wij de petitie deze week bijvoorbeeld gaan overhandigen bij de Tweede Kamer en ook de ministerie van BZK. Maar van de standbeelden van Maria Liberia Peters en Wantje Evert. Want dat is ook een andere stap die we hebben gedaan, behalve Papier Koe. En van alles en nog wat. Mensen die door blijven gaan en steunen. En zeggen, wij gaan voor Jaap Jonkers. Want die zorgt ervoor dat wij ook in de diaspora een extra stem hebben. Want dat hebben we nodig in de Tweede Kamer. Mensen die begrijpen hoe het Koninkrijk in elkaar zit. Hoe wij in solidariteit, in broederschap, steunend op eigen kracht, toch met de wil met elkaar bijstaan. Dus dit is geen toeval, maar zo gaan we door. En dus ik ben ook benieuwd dat je gaat presenteren wat wij gaan doen deze week bijvoorbeeld. Voor iedereen. Dus het is voor gewoon elke Dutch citizen, elke Nederlandse die geïnteresseerd zijn in deze periode om een leuke ding te doen. En ja, deze project is een topper. Dus ja, present everything you had this week. Ja, nou, inderdaad. En ik vind het wel leuk om te horen hoe het daar gaat. En je staat heel vroeg op elke dag, hoor ik. Dat is echt respect. Al die energie die je erin steekt. Ik denk dat veel politici daar nog wel wat van kunnen leren. Die commitment richting de bevolking die jij hebt, dat is fantastisch. De luisteraars, ik heb een beetje een prikkel in mijn keel. Dat komt vanwege de hooikoorts. Dus als ik af en toe wat kuch, dat ligt daaraan. We gaan deze week iets fantastisch doen. En dat zal ik jullie laten zien. We gaan een kookboek lanceren. Een gratis kookboek. Maar niet zomaar een kookboek. Het is een kookboek dat bedoeld is voor mensen die elke dag weer geld tekort komen om eten te kunnen kopen. En dat is bedoeld voor mensen die hun eten krijgen bij bijvoorbeeld de voedselbank. Of bij organisaties zoals de voedselbank. En in Nederland alleen hebben we het dan over bijna 50.000 gezinnen die elke dag, elke week afhankelijk zijn van voedselhulp om te kunnen eten. Nou, Gwendel, ik begreep, in Curaçao heb je ook een voedselbank. En er zullen ook wel andere initiatieven bestaan waarbij je mensen eten geeft die geen geld hebben om eten te kunnen kopen. En nou, wij vinden allebei dat in heel het Koninkrijk zou het zo moeten zijn dat eten moet lekker zijn, eten moet gezond zijn, ook als je portemonnee leeg is. En daarom hebben wij allemaal mensen bij elkaar gebracht, koks, studenten, universiteit, sterrenchefs. En die hebben samen een kookboek gemaakt, een gratis kookboek voor iedereen die zijn eten krijgt via de voedselbank. Of dat nou is hier in Friesland, of in Limburg, of in Curaçao. Dus het is gemaakt van basale ingrediënten. Denk dan aan pasta, of aan rijst, of aan aardappelen, sla, erwten, etc. Tomaten.
En het is heel lekker. Het is allemaal al een keer geproefd. En ik vond het zelf ook heel erg lekker. En we houden ook heel erg rekening met diverse smaken. Hè? Dus er staan 15 recepten in. En ieder recept heeft weer een andere streek van het land of van het koninkrijk in zich. En dat betekent dus ook dat we hebben een recept uit Friesland en tegelijkertijd ook een halal recept of een vegetarisch recept. En wat we willen doen in de komende week is dat we willen dit recept, dit gratis kookboek, willen we gaan presenteren. En dat doen we landelijk in Nederland op 2 maart. Dat wordt ook gelukkig door de nationale media wordt dat opgepakt. Maar Gwendel, we gaan natuurlijk ook ervoor zorgen dat dit boek in Curaçao terechtkomt en op alle andere eilanden. En we gaan ook dit boek vertalen in Papiamento om ervoor te zorgen dat mensen die geen Nederlands kunnen lezen, dat die het ook kunnen krijgen. En nou, wat wij graag ook willen, ook van degenen die nu kijken, er zijn zoveel mensen in Nederland en in het Koninkrijk die niet via de voedselbank, maar wellicht wel via andere initiatieven voedselhulp krijgen. Denk aan kerken, denk aan maatschappelijke organisaties, denk aan personen met een groot hart. En wat wij graag willen is dat wij al deze mensen vinden en dat we ze deze flyer kunnen sturen. Want achterop kun je een code scannen en dan kun je het boek downloaden. Of je kan ook naar de URL gaan en dan kun je het boek ook downloaden. Het is gratis, kost niks. En het lijkt we gaan de URL ook zetten in onze comments, right? Ja, precies. Ja. We hebben een vraag, Jaap. Check. Ja. Oké. Een vraag aan jullie. Vinden jullie normaal dat iemand die een ambtfunctie vervult, zoals de heer Knops, een eiland wil uitleggen wat moeten gaan stemmen? Ik vind het zorgeloos. Oh. Ik snap de vraag erachter niet helemaal. Maar ik kan me zo voorstellen dat iemand die dus zelf verantwoordelijk is voor iets ook nu vraagt om een stem vanuit hetgeen waar hij verantwoordelijk voor is. Dat doet dan een beetje denken aan wij van WC Eend bevelen WC Eend aan. Harry, misschien is de vraag niet zo bedoeld, maar schrijf anders nog een andere comment. Maar in dit geval is het zo dat de staatssecretaris heeft zich ook verkiesbaar gesteld, staat ook op de lijst. Dus vanuit die hoedanigheid kan hij vragen om een stem en dat doet hij dus ook. Er valt heel veel voor te zeggen of hij dat doet, ook op het Caribisch gedeelte. Hij is zelf Limburger en heeft natuurlijk ook vanuit zijn hoedanigheid als Limburger en persoon op de lijst in principe alle recht om te vragen om de stem. Ik snap best dat het wellicht niet sympathiek overkomt, maar het is ook gewoon een weloverwogen besluit, denk ik. Ja, zeker. In die opzichten, again, als individu mag hij ook doen wat hij vindt. Want ik heb niks gehoord in die zin, dus ik kan eigenlijk moeilijk zeggen wat de heer Knops heeft gezegd of gedaan. Maar uiteindelijk, ik hoop het wel dat hij vanuit zijn christendemocratische appel een heel mooie stem heeft gevraagd voor de PNP. Maar als dat niet is gebeurd, we hebben Jaap Jonkers die dat ook wel begrijpt en hoe wij door zullen gaan in die zin. Want vanuit zijn werk als staatssecretaris heeft hij ook andere ervaring meegemaakt. Dus het hangt er altijd vanaf hoe men ook de verhaal van de CDA nu wil gaan zien voor de komende jaren. En in die zin hebben we de diaspora nodig om op Jaap Jonkers te stemmen. Nummer 27 op de CDA die dit wel begrijpt. Dus ik kan niet meer zoveel vragen, maar alles wat ik vraag is, want ik geloof in Jaap en ik weet wat Jaap gedaan heeft in zijn leven en dat hij ook want voor mij is hij
het symbool van wereldburger. Iemand die niet alleen maar een koninkrijkskind begrijpt, maar iemand die vanuit het wereldsperspectief een ander opzicht heeft van het hoedanigheid hoe wij met de mensen centraal moeten gaan en ook het respect van solidariteit goed kan verantwoorden. Laat me zo zeggen. Iemand die echt leads by example. En vooral deze dagen zat je ook heel erg in de pers, in de publiciteit met je opzichten van adoptie. En dat heeft ook van alles en nog wat ook meegebracht. Maar het is een standpunt dat je verschillend maakt, maar uniek in de one band, one voice. Because we zitten in democratische partijen die geloven dat de mens centraal moet staan. Dus ja, dat kan ik eigenlijk antwoorden, meneer Harry. En dankjewel voor uw commentaar, want u bent er altijd en u helpt ons ook om scherp te staan binnen het proces. Dus ja, je zat ook net bij die kookboek. Ja, nee, Gwendal, allereerst enorm dank voor je steun. Dat is wederzijds voor alle kijkers. Zeg ook, als je niet op Curaçao woont, maar daar wel mensen kent, stem op Gwendal PNP nummer 4. Dus ook al woon je in Nederland, of woon je op Aruba of op Bonaire, maar heb je wel familie op Curaçao, geef vooral door dat Gwendal Messelina is de persoon om de brug mee te bouwen tussen Den Haag, Willemstad en alle andere eilanden. Ik wilde nog inderdaad even kort het verhaal afmaken van het kookboek. Want Gwendal en ik, wij gaan dus dat kookboek ook op de eilanden presenteren. We gaan het vertalen naar alle recepten naar Papiamento. Zodat het voor iedereen ook leesbaar is. Eventueel ook naar het Engels. Zeker voor de eilanden Sint Maarten bijvoorbeeld. En Eustatius. En Saba. En Saba, dat betekent dus ook dat dat niet deze week zal zijn. Dus waar de presentatie begint dinsdag, landelijk in Nederland, zal het e-book al wel verkrijgbaar zijn vanaf dinsdag, maar dan alleen in het Nederlands. Maar we zouden ook heel graag jullie hulp willen gebruiken, ook in Nederland. Kennen jullie plekken waar deze mensen eventueel behoefte hebben aan zo'n kookboek? Laat het ons gerust weten, want het is nogmaals, het is gratis, je kunt het zo doorsturen. En we zullen het bij de volgende Papiakou ook een linkje meesturen aan de hand waarvan je het kan downloaden. Ik zie een nieuw commentaar. Ja. Dat de staatssecretaris heeft aangegeven dat een groep van 10 politici dat hun antidemocratisch zijn, dat ze antidemocratisch zijn en dat zijn ze ook, period. Maar als staatssecretaris moet je niet tegen een eiland vertellen, zorg niet dat je voor deze groep van 10 niet stemt. Dat mag hij niet doen in zijn functie. Ja. Want hij heeft uiteindelijk geen stemadvies gegeven, maar hij heeft gezegd dan dat hij vanuit het proces van wat ik net ook heb verteld over de aanwijzing dat net is gebeurd, toen hij misschien net bij de Rijksministerraad is gekomen, de vergadering van de Rijksministerraad, heeft hij dan gezegd dat de 10 personen die er niet voor heeft gezorgd, dat die geloofsbrieven van de parlementariër Capriles door is gegaan, antidemocratisch zijn. Maar in die zin zeg ik niet dat alleen maar die 10 antidemocratisch zijn. Het gaat over het hele parlement. Het gaat over want het is ook antidemocratisch dat het executive branch, dus dat de uitvoerende macht, een rol gaat spelen op de wetgevende macht. Dat is ook antidemocratisch. Want we leven in een trias politica. Dus ik kan niet zeggen dat alleen maar 10 mensen antidemocratisch bezig zijn. Het is een proces dat binnenin gaat, die door de coalitie zelf is veroorzaakt om hun systeem ook zelf, hun zelfredzaamheid, hun responsibility
niet goed hebben gedragen. Want we zitten in een autonoom land. Net zoals Nederland is een autonoom land binnen het Koninkrijk. Men vergeet dat soms. We moeten elkaar respecteren als partners. Dus het is moeilijk inderdaad wanneer je iemand in die functie zo iets persoonlijks hoort te zeggen. But he's a human being as well. And I think sometimes we have to forgive. En in het proces dat men het ook niet begrijpt, want hij zit niet hier. Hij begrijpt soms ook niet de cultuur. En I cannot judge him for that. Maar het is wel belangrijk dat binnen die functie je altijd genuanceerder als politicus een commentaar moet uitbrengen. En ik begrijp wel wat meneer Henry zegt. Ik weet niet of je iets daarover wilt zeggen, ja? Nee, ik begrijp ook wel waarom je het zegt. En ik denk ook wel dat het goed is dat Henry, dat je dat ook ons laat weten. Ik wist dit niet, dat hij dat had gedaan. Ik denk dat als het gaat om Nederland, is het CDA heel duidelijk. Wij willen niet samenwerken met de PVV en ook niet met Forum voor Democratie. Vanwege hun antidemocratische gedachtegoed. Denk bijvoorbeeld aan dat zij mensen die moslim zijn, islamitisch geloof aanhangen, dat ze die het liefst niet in het land willen hebben. Denk ook aan uitspraken over Zwarte Piet en het hele idee dat Black Lives Matter, dat iets is wat ze het liefst links laten liggen. Nou, daar kunnen wij niet achter staan. Maar dat is Nederland. En we hebben het nu over Curaçao blijkbaar. Ja, dat is een ander land. Ik zou niet zo 1, 2, 3 zien waarom dan je daar per se commentaar op zou moeten leveren. Ik ben het wel met Gwendol eens dat er gewoon verschillen zijn. En dat je, als je het hebt over een autonoom land, dat er wel heel zwaarwegende reden moeten zijn om daar als buitenstaander dan kritiek op te hebben. Dus ik vind het wel goed voor mij ook om te weten van, dit zijn de gevoelens daarbij. En dat is zo opgenomen. Ik zie inderdaad dat de zorgkokon zegt, ik heb cliënten die leven van de voedselbank en ook van ze kunnen het boek goed gebruiken. Nou, dat is heel erg leuk. Daar zoeken Gwendol en wij ook, en ik ook naar. Dus zoals zorgkokon, wij komen graag met jou in contact. Want we kunnen dat e-book al deze week de link daarvan toesturen. Dan kun je het downloaden. En het is de gedachte daarachter, wil ik nog even zeggen, in de laatste 2 minuten die we hebben. Namelijk, we willen ook aandacht vragen hiermee. Ik bedoel, een kookboek is leuk, maar er zit een boodschap achter. En die boodschap is dat er is een groeiende kloof tussen arm, rijk en heel erg rijk. Ja. En het gebeurt helaas nog steeds dat mensen die van voedselhulp afhankelijk zijn, dat een hele leven lang blijven op een bepaalde manier. De ene keer wat minder, de andere keer wat meer. En wat wij met het kookboek willen doen, is tegelijkertijd ook aandacht vragen voor het hele idee dat we als samenleving ons nooit mogen vergeten dat er ongelooflijk veel mensen zijn die in armoede leven. En we willen dat natuurlijk niet doen op een heel negatieve manier. Maar juist op een positieve manier. Waarin we dus nu een boek aanreiken. Waarmee we ook de voedselbank en allerlei initiatieven zoals de voedselbank, vergelijkbare initiatieven, dat we die een hart onder de riem willen steken. Want al deze initiatieven hebben het heel erg zwaar. Want je moet niet vergeten, er zijn meer mensen werkloos nu. Er zijn meer mensen zonder baan. Er zijn meer mensen die wiens bedrijf failliet gaat. En tegelijkertijd, omdat veel horeca dicht is, komt er veel minder eten vanuit de horeca richting de voedselbanken. Dus je hebt wel meer klanten als voedselbank, maar je hebt minder eten dat binnenkomt. Nou, dat gaat natuurlijk bijten. En we willen ook met dit initiatief, ook op de eilanden, de aandacht vragen voor toenemende armoede, toenemende kansen, ongelijkheid. En tegelijkertijd ook ervoor zorgen dat iedereen beseft, voedselbanken en andere initiatieven zoals voedselbanken hebben het ongelooflijk moeilijk op dit moment. En ik zie net een comment binnenkomen dat ook voor daklozen dat het geldt. En dat klopt helemaal, want ook het aantal daklozen is in de afgelopen 10 jaar verdubbeld. Nou, en dat vinden wij dus, Gwendol en ik, wij vinden dat niet kunnen.
En daarom willen wij ook met dit kookboek de aandacht vragen juist van een kookboekje is één ding, maar laten we ons vooral op de boodschap daarachter focussen. De toenemende kloof tussen arm en rijk. Mensen die een baan hebben en niet gaan werken en wel hun salarissen aannemen, zijn parasieten. Simpel en toch eenvoudig. Ja, om even op de eerste te beginnen. Ik snap hem niet helemaal in de zin van mensen die een baan accepteren, die wel salaris aannemen, maar niet werken, die komen dan niet opdagen of zo, of die doen gewoon niks op werk. Is dat het idee erachter? Ja, en Zorgcocon, we hebben het e-mailadres gezien, info@zorgcocon.nl. Die gaan we ook noteren. Daar gaan we de link ook dinsdag heen sturen. En aan alle kijkers ook de oproep. Kennen jullie dus mensen waarvan jullie weten van die zouden wel zo'n kookboek kunnen gebruiken? Of misschien nog wel beter. Die hebben een hele goede mening over de toenemende kloof tussen arm, rijk en heel erg rijk. Laat het ons weten, want dat is een van de grote thema's die wij willen aanpakken. Zeker. En als ik meneer Henry moet beantwoorden. Het is niet dat we die attitude accepteren. Het is dat wij een representative, een gevolmachtig minister hebben, die dat heeft geaccepteerd. Dat betekent dat wij een regering hebben die dat heeft geaccepteerd. En het betekent niet dat ik het geaccepteerd heb, maar zij zijn de vertegenwoordigers nu van onze volk. En in die zin, dat geeft het een manier dat wij nu zeker voor een change, dus voor een verandering moeten zorgen aan hoe wij met elkaar in het koninkrijk ook blijven moeten gaan handelen. Dus men moet ervoor zorgen dat je mensen zet die het ook het zelfrespect hebben om die stempel te zetten van elke autonome land binnen het koninkrijk. Want bijvoorbeeld, dat zie je niet bij de andere landen binnen het koninkrijk. En dat is het zelfrespect dat je moet hebben, uiteindelijk voordat je met zulke type gevoelige onderwerpen, want het is gevoelig als je de uitvoerende macht binnen het wetgevende macht een spel moet gaan spelen. Dus daarvoor hebben we onze statuut, daarvoor hebben we alles ook in orde, want we hebben vooral in de verkiezingsperiode van alle type politieke spelletjes meegemaakt. En het wordt nog erger en het is ook overal zo, want we zien het is gewoon de mensheid. Maar we gaan ons niet laten meeslepen in het tekortkoming van een ander. We moeten groter zijn in die zin, we moeten groter naar kijken. Als het volk voor mensen wil kiezen die echt in hun daden en woorden waarmaken, moeten ze kiezen voor mensen die het al doen voordat we eigenlijk zelfs in de verkiezingen zitten. En dat kun je zien als men kiest bijvoorbeeld voor de Tweede Kamerverkiezingen. De Tweede Kamerlidkandidaat Jaap Jonkers op de CDA nummer 27. En als mensen op 17 maart 2021, over 2 weekjes. En als je dan ziet bijvoorbeeld mensen die ook moeten stemmen voor Campbell Marcelina, nummer 4, Partido Nacional del Pueblo, 19 maart 2021. Ik denk dat wij zo eigenlijk moeten gaan eindigen, want we zijn al over onze half uurtje. We bedanken bijvoorbeeld interviewiste. Ja, het gaat heel snel, ja. Volgende week is onze laatste 2 weekjes. We gaan proberen een paar leuke en interessante gasten bij te brengen. Vooral in onze laatste rondjes. En ja, we made a promise dat we at least met Papje Goed doorgaan. Ja. 1 week per maand. Of 1 keer per maand. 1 keer per maand, dus, en vandaag moeten we ook Jaap feliciteren. Want Jaap's dochtertje is jarig. Zij is 3. Dus Jaap, Masha, pas bien. Dat zeggen we in het Papiaments.
hoop je aan je mas die bieden Isalu. Dus nog heel veel jaren meer. Dat je in blijdschap en in een goede vaderschap een rolmodel voor je dochter blijft, maar ook voor alle kinderen in de hele wereld. Nou, super. Dankjewel. En beste mensen, we hebben niet alle vragen zeker aan het eind meer kunnen beantwoorden, maar we zijn inderdaad over ons half uur heen. Volgende week zijn we er weer. Zorgcocon, dank dat je reageerde. We gaan de link naar het e-book toesturen. En ook aan alle kijkers, bedankt voor het kijken. Stem op Gwendel, nummer 4 PNP. En als er nog ideeën zijn waar het gratis kookboek naartoe kan, laat het ons weten. Een hele fijne avond. Ayo, te otro si manco, Joske, de nos te mira otro. De anki pa